Snitswitswat bakt er in de eerste helft een neert van. Hoogeveen knokt nog zijn degradatie en is volle scherper en komt op 1-0 terug Mark Drent. En even later valt ek de 2-0. De vastzet wappert bij de tweede peel en daar zit Kevin van Dalen. En dan zocht het er beroerd uit voor de Snitsers. Maar in de tweede helft valt alles toch nog op het goede plak. Een eigen doelpunt bij Hoogeveen brengt Snits weer in de wedstrijd. Sander Meertens is de ongelukkige. En dan de Snitsers een vrije trap. Arvid Ozinga achter de bal en hij zit mooi binnen. Hij mist waarschijnlijk de kampioenswedstrijd, want hij gaat naar Engeland om piloot te worden. Maar is nu nog wichtig. 2-2. En het wordt nog mooier voor de ploeg van Johan Grote. De bal naar Khalid Yachou en het is 3-2. Zo kantelt de wedstrijd volslaan in het voordeel van de Snitsers. En krijgt voor tijd bepaalt Ozinga maar zijn tweede goal de aanstaan op 4-2. Hij krijgt hem van Yachou. Meent wat oer de bal heen, maar scoort wel. Snits is de nieuwe koprenner en kan het nieuwe weekend tussen aanmaatje. Ja, we staan daar gaan we er ook voor. En dat vind ik ook. En dan zien we volgend jaar wel hoe de selectie in elkaar zit. Dus voor een topklasse eventueel. Maar we gaan er gewoon voor. De jongens willen graag. Ik wil graag, de club. Dus het was sinds 1970 dat voor het laatste prijs gehaald wat ik van jou hoorde. En toen werden ze landskampioen. Dus ja, super. Met zo'n jonge groep. En dat doet me als trainer heel erg deugd. En ook Abma en Patrick hebben een groot aandeel en gaat in dit toch mooie elftal.